De kogel is door de kerk. Er komt een kenniscentrum over het slavernijverleden. Ze beginnen bescheiden, maar het moet uiteindelijk meer worden. En we willen niet wachten, we willen van kant, we willen echt van start. En verder in deze uitzending. Geen politie, dan ook geen wedstrijd. En een botsing met een bever, dat is voor het eerst. Goedenavond. Zeeland maakt een voorzichtige start met het opzetten van een kenniscentrum over het slavernijverleden. Het wordt niet echt een gebouw, maar komt in het Zeeuws archief. De ambities zijn groot. Het zou moeten uitgroeien tot een landelijk en misschien zelfs internationaal onderzoekscentrum. In de 17e en 18e eeuw was het kleine Zeeland verantwoordelijk voor bijna de helft van de Nederlandse slavenhandel. En daarom is een kenniscentrum over het slavernijverleden hier op zijn plaats. En volgens een vandaag gepubliceerd onderzoeksrapport is zo'n centrum ook haalbaar. We gaan aan de slag met het kenniscentrum Slavernijverleden voor Zeeland. Het rapport bewijst en geeft ook aan dat het belangrijk is om daarmee aan de slag te gaan. En we willen niet wachten, we willen van kant, we willen echt van start. En dat kan doordat we mensen aanstellen die daadwerkelijk de programma's gaan ontwikkelen, vanaf nu. De provincie en de 3 Walcherse gemeentes, Vlissingen, Middelburg en Veere, leggen samen €160.000 op tafel. Er komen 2 adviseurs die de kar gaan trekken. Mensen gaan aan de slag, onderzoekers gaan aan de slag. Er worden programma's gemaakt om Zeeuwen te bereiken, om de Zeeuwse kinderen te bereiken. Er zullen evenementen georganiseerd worden. We willen aan publiekseducatie doen. Dat betekent tentoonstellingen of op een andere manier mensen bereiken. Het Zeeuws Slavernijmonument is echt een fysieke herinnering aan de Zeeuwse slavenhandel. Dat wordt het kenniscentrum niet. Het wordt geen nieuw gebouw, maar het wordt gevestigd in het Zeeuws archief. Daar hebben we niet heel lang over gediscussieerd hoor. Kijk, het is een voor de hand liggende plek, het Zeeuws archief. En omdat het geen heel groot gebouw wordt, maar een knooppunt van kennis, is dat op dit moment de beste oplossing. Vindt u het jammer dat het geen groot gebouw wordt? Nee hoor, het gaat echt om die functie die we ermee ambiëren. En dat is een goede manier om het bij elkaar te brengen. En dat hoeft niet in een mooi groot instituut, dat kan prima op deze manier. Het Zeeuws Kenniscentrum Slavernijverleden is nu bescheiden van start gegaan. Wil het echt doorgroeien tot een landelijk centrum, dan is echt een bijdrage van de Rijksoverheid nodig. Ja, het kabinet heeft eerder natuurlijk gezegd dat ze met dit onderwerp aan de slag willen. En ze hebben daar ook landelijk middelen voor vrijgemaakt om met zo'n onderzoeksfunctie, maar ook met een kennisfunctie en een educatiefunctie aan de slag te gaan. Wat wij heel graag willen is dat aan ons initiatief verbinden. De provincie verwacht dat het kabinet hierover dit jaar een besluit neemt en hoopt dan het kenniscentrum uit te kunnen bouwen. De ZLM-tour van dit jaar gaat niet door. Er zijn niet genoeg agenten om de wielerwedstrijd te begeleiden. Dat komt door de NAVO-top, die ook in juni wordt gehouden in Den Haag. Daar zijn zoveel politiemensen voor nodig dat andere evenementen daar de dupe van zijn. De organisatie van de ZLM-tour heeft allerlei alternatieven onderzocht, maar zonder politie kan het niet. De start van de etappekoers voor profs zou in Capelle zijn dit jaar. De dag erna was Heinkesand start- en finishplaats. Urk wordt definitief de nieuwe eigenaar van de vismijn in Vlissingen. Er is geen bezwaar gemaakt, dus de verkoop gaat door. Volgens de gemeente Vlissingen en Sluis, die als aandeelhouder de vismijn te koop zetten, is er nu weer hoop. Ze verwachten dat meer vissers gebruik maken van de veiling in Vlissingen. Loretta, Stitch, Mart, allemaal bruine vissen die je kunt adopteren. Ze zwemmen in de Oosterschelde. Het is een symbolische adoptie, je mag er niet mee gaan knuffelen. De stichting Rugving gaat het geld, €5 per maand, gebruiken om onderzoek te doen ter bescherming van de dieren. De mini-walvissen hebben het moeilijk volgens de stichting. En de Oosterschelde is, naast de San Francisco Bay, de enige plek ter wereld waar onderzoekers mee kunnen kijken in hun leefwereld. Door de verzilting en steeds extremere weersomstandigheden heeft de agrarische sector in Zeeland het zwaar. Genoeg zoet water is van levensbelang voor de Zeeuwse boeren. En daarom zijn er allerlei experimenten, zoals in Kerkwerve. Daar vond de afgelopen 3 jaar een proef plaats met dubbele drainage. En dat blijkt een succes. Bij dubbele drainage, oftewel combinatiedrainage, worden de buizen op 2 verschillende dieptes aangelegd, waarbij de diepste buis het zoute water afvangt en via een put afvoert naar de sloot. De ondiepe buis voert overwegend het zoete water af en wordt via een put opgevangen in bassins en gebruikt om het land in droge periodes te beregenen. Leonard en Hartog, een van de betrokken boeren in dit project, hoefde niet lang na te denken toen de gemeente Schouwen-Duiveland voorstelde
om deel te nemen aan deze proef. Teelten worden steeds duurder, dus dat betekent dat we ook opbrengst moeten halen. Maar zeker in droge jaren, nou, ik denk dat ui het beste voorbeeld is, waar we gewoon jaren gehad hebben tussen 2018 en 2023 die gewoon mislukt zijn. Ja, dan maak je wel de kosten, ja, en dat kan Bruin niet trekken. De proef maakt deel uit van Living Lab Schouwen-Duiveland, een initiatief waarbij de gemeente samen met bedrijven oplossingen probeert te vinden voor onder andere de verziltingsproblematiek op het eiland. De boeren die krijgen nu een kans door de proeven die wij nu gedaan hebben met dubbele drainage, net als bij Leonard, om te zorgen dat ze in tijden van droogte kunnen beschikken over zoet water. En dat is natuurlijk gewoon top, want dan kunnen ze de gewassen beregenen. De resultaten zijn erg positief en dat betekent dat de gemeente wil gaan onderzoeken om het concept op grotere schaal toe te passen op het eiland. Als het aan de gemeente ligt, dan willen we echt deze proeven voortzetten en ook meer proefvelden gaan voorzien van dubbele drainage om zoet water te kunnen opslaan. Ja, het is natuurlijk heel belangrijk voor agrarisch Schouwen-Duiveland, want het heeft natuurlijk ook te maken met het bestaansrecht van de boeren. Ja, want als de oogsten steeds mislukken, ja, dan is het niet goed. Dus dan kunnen ze door middel van de zoetwaterbassins natuurlijk een stap maken en de gemeente vindt dat belangrijk. Ook Den Hartog is blij met de uitkomst van de proef en is daarom hoopvol gestemd over de toekomst van zijn bedrijf. Doordat we nu zoet water hebben, komt er gewoon meer levensvatbaarheid in het bedrijf en kunnen we ons bedrijf verbreden. Betekent dat we meer groentegewassen telen, dat je gewoon meer omzet over je bedrijf in krijgt en dat het ook voor de volgende generatie gewoon interessant wordt om het bedrijf voor te zetten. Volgens Den Hartog fungeert Schouwen-Duiveland als voorbeeldfunctie en kan deze techniek in principe overal toegepast worden. Dus niet alleen op Schouwen zit een oplossing, maar alle gebieden in Nederland, maar ik denk ook in de rest van de wereld. Want in principe in alle deltas in de wereld lopen ze tegen dezelfde problematiek aan, zou deze techniek toe kunnen passen. Een man uit Goes moet 4 jaar de cel in als het aan het OM ligt voor het dumpen van drugsafval en betrokkenheid bij een drugslab. Tientallen vaten werden gedumpt op meerdere plekken. Overzande, Baarland, de Zeedijk bij Borselen. Daarin afval van een drugslab waarin amfetaminepasta werd gemaakt. De 44-jarige verdachte uit Goes zegt dat hij bedreigd werd en daarom meehielp bij het dumpen van het afval. Het OM ziet dat anders. Hij zou de organisator zijn van de dumpingen en betrokken zijn bij het lab dat in Overzande stond. Over 2 weken doet de rechtbank uitspraak. Een opvallende melding van een aangereden dier vannacht. Op de N62 bij Axel lag een dode bever op de weg. Er waren nog even twijfels of het toch niet om een muskusrat ging. Nou, de kenmerken zijn overduidelijk. De platte ovale staart, ja, en aan de voorkant, het is nu niet zo goed te zien, de tanden. Het gaat dus echt om een bever en dat is best wel speciaal. De laatste jaren zijn er wel sporen van het dier gevonden in Zeeuws-Vlaanderen, maar de bever zelf is al tijden niet meer echt gezien. Het Zeeuws Landschap denkt dat het dier uit België komt, omdat daar de populatie toeneemt. De stichting vindt het een goed teken dat hij in onze provincie opduikt, maar betreurt wel dat dit exemplaar niet meer in leven is. Het was vandaag bewolkt, maar het bleef droog, weinig wind. Vanmiddag waren er hier en daar een paar opklaringen en het werd 6 graden. Hoe anders dan in het noorden van het land, waar op sommige plekken wel 20 centimeter sneeuw lag. Hoe dan ook morgen geen sneeuw hier in de provincie, wel kans op motregen. In de middag wordt het droog en dan zijn er meer opklaringen. Tot slot een verrassing voor rapper Sykes, oftewel Bram van Banu. Een hele leuke verrassing. Ja, cameraman, je krijgt gewoon een knuffel van me, hoor. Ja, en waarom de cameraman een knuffel kreeg van Bram, dat zie je online. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.